Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Suriname altijd dichtbij, je sapt wat toch? In Meati, Srana. Vaderland, vaderland. Vaderland, vaderland. Vaderland, vaderland. Talk about Suriname. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Afok muta Afrika kondre. Ze hoorde Atumpandrong. Voel het rode zand onder de voeten. Gaat. Kulturo TV, Alston Sarayong is signing in en zoals u nu in beeld ziet, dan gaan we in gesprek met de members van Street Media. We hebben hier buiten niemand anders dan Amava Street en daarnaast hebben we Karwa hier en niemand anders dan Dada. En we doen dat vandaag gewoon even anders. Ik denk dat ik zei kan zou Giwam Chintori even. Eigenlijk is het een gesprek van Karwa hoor, maar die andere mensen mogen gewoon even toevoegen wat er allemaal gebeurt. En Karwa zei allemaal luisteren, want ik about dat koers. Want wat gebeurt er momenteel in Suriname? Weet je, niemand die het kan uitleggen. We hebben de VES-voorzitter gehoord. De man dat nou eigenlijk de economen voor Suriname zou moeten leggen uit, maar de man dat schreef leggen uit dat boy. Schreef no sapsa, er sana aride. Saide ja, a koers op. Maar goed, Karwa, je bent iemand ook organisator. Van je hier gebeuren naar een koers. Goedemiddag mensen, goedemiddag, kombaar alles maar wat je asas na karma ik is demandisi. Isabi, de betak de mo druka koers ka grong, so kisa volk. Maar wat voor fruitimi, chani fruisi met Yokohama. En die saptak na de padate bepala koers in a kondre jazz. En nu afi kistrobi na nga masa in bepala koers, kaya een probleem. Snap je? Ik weet niet of we met een boel naar de man bakken, maar ik ga je eerlijk zeggen, tanga sa missie jaso. Als je nu voor december dat koers door 50 SRD. Dat na de info sa mi kista pa straat, die saptak u dit apa una van Street Media. Ja, maar wat voor invloed kan dat krijgen als je zegt, luister, Chan heeft ruzie met Yokohama, wat wil je de gemeenschap daarmee uitleggen? Daarom maar koers ik wel ook toch. Want Yokohama behora koers na gua beneden to, maar samsano de tuma abtrobino. A koers ik wel ook toe en apete sa opstaan na volk dat pina moro. Mino sap fade of de mas na firi. Da juist amandis mi want des sasa mi want taiga mandis to amas na firi. Ama ba mino sabis mana mandisi. Waar is hij nu? Amando di na kondre. Want mi era na begi ama iko begi muni na tra kondre want amusa iko salaris muni no de pai salaris. Na begi ama iko begi drape. Sami wat tegi chan afino matra kondre. Gweli basturu ina wakti 25 Mei. Ina yeye ina bichan na ye na firi nabi. Toch?
Dat je bepaalde politieke partij drapen en was baka demanda die de mij vier happy NPS. Bigi demanda dat na morgen valk snekkie dat bij NPS. Is dat de man doen? Alla de verhogingen de de maar stem. Per de man stem nooit de maar stem tegen. Sasa de mij de man stem tegen de man de insta de mij wakagwe. So saka de man de so lagi de man de. Dat je kon hier NPS moet komen. NPS naar oplossing. Hey mensen, uno stem die NPS. Kom jullie voor NDP stemmen? Hoe stemmen jullie voor NDP? Hoe die NDP genoeg zetel voor de man beheerst eerst niet? Wat moet hij eerlijk of we nog die NDP genoeg zetel? De man bundel tegen NDP. Omdat NDP gewoon kan ontwikkeling in de country. Echte NDP gewoon. No andere partij moro. Hoe zelf is je soms naar geschiedenis vroeger? Na de man want ontwikkeling in de man. Luka hier foto nu na foto 10 jaar van Venus belt nu do. Dat mau kotaki. Luka fatra mami no atak fama da serifiera. Amanda sapta kamada amal lasikba. Isabito ager partij de mandat lasikba. Ik wil niet toe voor die mannen. Moli bengi baita mek baita klaring. Ja. Baita tewe go tapa koers pawaka yuna hosalar tapa street. Pawaka sa koers edu drape lek hosalar tapa street a go to praise alles. Wel met bar odi gal restaurant bevolking. Baita bar odi. Wel a koers op ja so na koers op september zolang lek a koers op a oli op. Isabito praise op. Maar nu tegen de week kring we stak de praise no de. Ik go tegen kan staki a oli op wala sa op. Isabito ik me fene balagelijk sera maar zit na konere di sera. Isabito moro betere maluko sera man kan do in a konere so want de mas no marre de moro de mas marre de a konere dis moro. Lek zeg a bevolking met tak na bevolking u op u ai Afrikaanse sei kong want sade mais edo in a konere kunu mensen na ektere me kira her volk de man is yepino de moro 6 mo of 7 mo liberté voor Afrikaanse uno mek de man ko kiskisura nga next moro mo luku sepsa Afrikaanse chatu maar luku sepsa koerse gwaloktu Ja, het is vreemd, hè? En niemand kan het. De economische refi demandat no maar beschrijft zij. De akkours ego na look to fa. Maar wel heb je een kondre akkours ego na look to. En iedereen is rustig en no een krima agerselijk no man spang. Hoe denk je dat dat kan? Ik no sabi era wel ku tumo geleden. Amen akkours bede. 27 kan de monde ta dala. Luku ini so maka amate kwa tempo. 33 na de monde dat no de. This is de man ma control. Controle de sarama epsa no de afalok mustaki de bani se veru e de ma se veru e de wana no usai ka wen krep sam gaskor go baya brede preso op dalok tu sabi to bepaalde staan hier op laat van de normale koers op straat a douane koers op al met 2 SRD en 50 cent dat wil zeggen a douane koers op helemaal invloed op alasan hè dat wat akite a douane koers op dan next man broko moro if a douane koers ne be op da strategie koers bere na watra san le fa bede manu aduano koers op gwalok tu en if aduano koers galok tu dat tot akite sma de man se virus de kudera ngal society na de ma moro de la fanodu en dat toevallig is taki na mo open een prijsstok de prijsstok gwalok tu de prijsstok kring dan ik beso su komoni tu moro money dus de man is no man doen de man no man doen schrefi ja mensen nog 7 of 8 maanden verkiezing men roep als samenleving Uki NDP aan meerdere zetel omdat hij voor NDP zit aan regering. Unokotaki ook NDP 16 aan sanate. Uki meer dan 20 zetel. Met allemaal bepaal soort partij aan mijn esie sa afvalok wani voor ook samen naar NDP voor bouwen kondre op. Ja, want de man is de twee partijen is de man is nog maar doen next boren naar kondre. De man voor rijk des refikba. Ja. Je ziet ook taki president Goe. Isabi toch? Ame salipsa, abo volke uluku salipsa. Israna nunu, sarana keki helemaal. De ma schaf in jullie poru, de ma poor in jullie. Nunu de na de wali. Isabi toch? Dan ane go etnis bisak, maar we taka reality. We taka true. Want luka me facilite in ayari. Zij de ma schaf in jullie, de ma poor in jullie. Dan de wama. Saya bedoel na in jullie de masker. Me bedoel dat in jullie, de manu doen nasi in jullie, next nog vieren in jullie. Oh, je bedoelt feest vieren? Feest vieren, want in jullie dat keti koti met de gubaka. In jullie, na dag de vrijheden, na tenzij de bigisma funu moeten na slafu. En sinds die we gorkoborokong, na one national day. En nooit, sinds die we gorokong, nooit missie adi dat die verschuif. Of de man organiseert net.
Maar Sanko in Ayadisi, gewoon de man poer in jullie. Zo wat ik dat hier. Dan onderdiscrimineer. Maar alle letra volk op den day. Bigi feest, look de wali vanaf 3 day. Feest, ook te Fanny. Maron bij abende. Maron, want die feest na bigi feest na plein. Maar dan wat ik zo dan anego, dan gaat ik etnisch bezig of sang. Maar dan voor kan de fotobang. Voor kan de fotobar na funu. Is dat ook? Ook weet dat de biggest maar funu sabe weer de bigi koto. Go feest in juli. Ja. Dus maar nog 4 next. Maar alla tra feest die ook normaal. Nou, want die feest 3 die feest. Plein spang. Dus zelfs eigenlijk, nou, maar nog contact met de bevolking. En als hij dat niet, dan gaan we weten. Omdat de beschikking, een fotoman, nou, après next, dat wordt ik een fotoman, hoe lang de bus kunnen bravo naar wang. Maar, voor de man praten nu, de man op het maronde, dat ik kon de fotoman moest 4 amaronde samen, together. Maar, een fotoman maar 4 amaronde samen naar de man. Omdat hij, een fotoman, is hij ook. Uno man go in a traditie voor de man, de man traditie wat traditie. Maar in jullie dat je ununa de maron na de maron, na de foto man na ungi umblaka na unfree. Is dat toch? Okay. Dan mijn actie misreft dat zij de mek de man de mij dus zo wasani. Want no man kon leggen next uit dat ik mensen zo brengen mara met kunnen horen in jullie of sang. Maar alle tra bevolkings feesten die ik ook gewoon normaal. Ja. Is dat toch? Dus dat nou is dat tegen mij. Is dat toch? En met dat met mijn regering, mijn werk als er naar volk. Taki, opo wai luku sepsa in a kondre. A kondre is taki, bepaalde zijn die epsa in ploeg. Bepaalde bevolking, nee kon in, van wie taki, nee kon in trekken. Dus, eigenlijk de mam Lucas aan dat die. De mam Lucas aan dat ja. Dus nu is ibe kom, bij betaku kono so bereis of so sang. Da, sabi da volk ube verstaan you. Sabi toch? Maar nou man contact noti. Alleen het bevolking vieren feesten die. Kan het manesje dat is maar een oppositie dat no. Ulukubu sepsa. Dat vakan. Dat zo'n belangrijk die. Drama lusunu. Ja. Is het? En moet hamer tapasan nati. Ja maar. Is het toch? Ja maar je hamer tapasan nati. Karwa, ik kan die vraag kan ik niet aan jou stellen, want inheemse dag wordt gewoon gevierd. Maar ik wil toch weer terugkomen op dat van de koers. Isabi, terwijl ik atori voor a koers. Weet je, zeggen ze ja, de overheid, ik geef money dat eigenlijk a koers is, want aan mij teka money baka. Ik heb 2 maal, 3 maal aan mij teka money. Geloof je daarin? Ja, dat is traditie van die man. En wat hij aan het ook die dat ik ba, dan weet je wat hij doet? Aan mij sluipen wat ras in een vrouw. De mij sluipen go 4 de feest drapen de mij gue. Is dat beter de mij sluipen gue? Dat de liba sani AFP funja sa kon man. De mij liba mana baka me kamatika branden ja so. Maar usref sabik ba di man is nul. Di man is as mooi daar as VP. Is dat beter? Ama white tika branden maar chan direct aan mij free gue. Tamano kasara na tama gawang tra kondre. Alasan na kondre ko diri. Des may dede. Alasan de may dede na film no. Daarom amilop fa parte minuno e chare wakanuno. Ufrasia di manem saka parte e gro. Nanga mersma NDP e gro. Isabito alasma de mabe mes desma in de weken. Daarom tiu ko tapa veld dus refeshi seipsa alas may lonko wan grapa. Luko wi si wakananga 100 gear fraga. Te mano waning. Miluku asan valide na blauw grond drape. Mi reep zijn na passie drape. Abobob zijn na passie. Sasa. Voorzitter voor Abobob zijn na passie dat die. Heer passie fraga. Zo geri. Tamara mate si ala de fraga da grombaka. De mano los tu de mamuro. Via P2 koni. De gota pa veld maar de mano ma weer oranje. De mij weer gewoon burger tuni de mij go de mano ma go tuni de man. Omdat de man sabitak des mo long baka de man. De mo longa bigi tikit baka de man. Daarin is de mij go. Zogenaamd de man kon aan wasan onder osso vergaderen en zo. Ja. Die mannen kunnen niet op straat gaan. Die mensen maar wansani asrana volk unostel met lero misapta kuna verrader toe. Isabito asrana volk na verraad volk ook toe. No mek money lowi ta foya langa of 5 jaar langa opina baka. Want wat ik eerlijk des mij pinare. Luko oli mi reepsa mi besi 39 no na 40 zoveel mensen oli kwa lok toe baka. No man tak next moro de ma veri. De mij wacht die 25 november voor yagi de man dis goe. En NPS no ko play tak na boom partij. No ko play boom partij ja. Gregory Lesa jo bobo you. No ko play sani ja so. Wan me tegi lek fasande. You de debat aran you etnel nang ala demanda ti plane. U de debat
na upora kondreja. So dino fende directeur positief ambassadeur posi was ook genaamd in efeni draai morota iurak igena dino na hebstuk fi Gregory Rusland met jouw team. Je hebt zich met de regering. En dat rasani. Na dino fende directeur post finanga de soort post dan zogenaamd ino de instanga chan moro want chan is niet meer goed. Hey, laat mij index zeggen Gregory, we zijn niet dom hè. We zijn geen domme mensen. 25 mei we Purengi. We Purengi 25 mei. Ja man, we Purengi. We zitten ook hier met Dada hoor. Isabi toch, Dada, ja, we draai Ifesiko even. Maar we zitten aanzonlijk, ik klaar even. Weet je toch, Dada, ik wil toch je mening hebben over Fayekaring. Nee, laten we niet partijdig bezig zijn hoor. Maar koers. Sa denk je hebt Saserefi? Akurs baita takeng, karwa takeng, de tuma takeng ba. Akurs na leksa karwa takito. Yokohama na de manamati, automatis Yokohama behora kurs gidama lagi. Automatis ama behora kurs gidama lagi. Wap yege kong matino demore yeshi saib sato. Yeshi saib say na kondrete des kurs. Mi hoop te wan NDP regering kong. Tak de man kan sroto ala de cambio disi. Kugo weselu moni bakana bangi mi hoop ere. Mi hoop tak na so amade. Ja, want Isab, je weet, dit is heel moeilijk hè. Want boy, bouta be wan konanga wan sani ook toe wan valuta wet sani boy faya woroka atori dis. Meneer Bouter so be kange valuta wet. De slim stemmers be kont op stratiko faita man. Ina cambio, maar je kon protesteer. De maasref sabe op de cambio, no kont op strategie meneer Bouter zeggen. De ma use want to sma. Kont op strategie. Isabi toch? Ko hebenga man. En is het idee? Ino be wana valita weto. Je moet je voor de consequenties staan. Ama akel lap chimche akel be seta san konjono. Dus aan uw regering is een verzoek. If ima sroto de man, sroto de man. Mek ugo weselu moni gewoon na bangi. Isabi toch? Tap ashouf de cambio jaina kontra. Want een particulier no kan ab moni moro lanti. Ja, maar dat is zo toch in Suriname? Dat is zo. Je kan allemaal lijn money moro als staat. Dus aan elkaar dus een nieuwe regering NDP met Begu en mi saptak na NDP en winnaar verkiezingen. Ja. Geen twijfel, dat dan een twijfel. NDP en winnaar verkiezingen. Maar van hieruit is een verzoek. U begint aan de cambio man. If de man een jeru, u tap de man. U werif de man en NPS. Ja, Dada. Ze willen 200 miljoen nemen. Isabi toch, meer apistori dat die tak 200 miljoen de maand teki fos en vele mensen isabi atori tak tapastrati maar zij de amoni dat moest teki want het is zo meteen einde wedstrijd of komt ook einde wedstrijd van 5 jaar termijn. Isabi, wat is jouw mening? Zeg je met de man teki want te ayurudoro da bruyano da isagwe. President no tek no amoni moro. No de ya 5 zetels in a kondreja. Fe kan got leno amoni na 5 zetels. Ta papira i op 20 zetels. Maar in a werkelijkheid heb je 5 zetels. Ino kan go leno amoni na 5 zetel. Ja 5 zetel de go len money no de stop a show dat mi brada. Want wis ilen amoni. Wis ilen amoni. Ano ko ina folok anu. Ano guade ingi brada mi. Ano gwa no asma amoni no go asana ko mi brida mo ale na amoni fuko point tup chim fuko point tuma langa tu danga drisu sunda lagi mang naf dat de mo ale na amoni inaf len next moro lip asan posiso no kompot NDP in wan bruya wan na so olo de me diki NDP no dere de ma sabik patak na NDP o wina verkiezing dat de me bigi diki olo te de mo kon de mo tak energie Pasine meki, maar you know be mek den tot dat je dadelijk is door een oppositie en klagen tak pasine meki, maar nu dekba is door een regering in een mek ding. Dus de NDP kost doen, no kon fair NDP tak pasine meki. Ja man. Maar you kies on you look me money a regering ja meki. Look me money mene bouter so be dika her pasi opo, de man se lap pasi. Mene bouter so no be lap pasi, maar be dike opo. Pot kokromi kantje go in bier ti lukuta me straat. Luku rangu, ala des mamo fodoro, betigel mooi netjes. Is dat weet je? Brand nieuw san meneer Bouter zo bezet je dus. Mi man nu lip a 200 miljoen meters. No komt NDP in probleem. Ja man. Libi NDP meters, no diki ologi NDP. Wat pres? You klarik ba?
motion na NDP aba motion te keep up tata ik stoetgroep vleit Blauwgrond Nino iedereen daar en overal tata ik Ute kubigop. Nou, we gaan het niet lang houden. Isabi toch? We want we zijn al 17 minuten bezig en dit is een mix. Isabi, Karwa, tot slot, wat wil je? Wat verwacht je nog van deze regering? Want ik heb Dada die vraag gesteld. Ik denk sowieso dat je dezelfde mening deelt dat de man om te kamoni. Maar wat verwacht je nog in de 6 maanden Salibijaso dat de regering moest doen? Ik zie niks, er is geen verandering in die 6 maanden van deze mannen. Maar wat verwacht je? Ik verwacht hoe de man die zit, omdat ik dan meer ellende. Omdat die karma je ook kon de man die zit. De man die nog kon kring fasi de man kon makti. De man kon takru. Ine si takru pukba flava de man be gwa endi. De man be sabik batak de wini. De man nanga takru san daarom gadono lop onrecht. Sabito, daarom te as de natuur dus is zuiver naar leti en is zuiver naar korruptie. Sami wat tegen de strana bevolking, ustem bobius, ustem giwan leider, lukumot minos op small de president kandidaat voor NDP, dat niet interesseert me. Sami wat ustem gi NDP en wansan sami wat tegen de NDP'ers ook toe. NDPR u abu ede uno fet na makandra uno bige luku suku post na desanda ti ko bigi wina verkiezing ko wina verkiezing kugo tapa veld kugo do avroko want het is niet mooi in Suriname echte atranga in Sranang mi de tapa street me volg say sa isap emesma epina sman ap next funyang mooi vrouw te luka vrouw so te yanga vrouw gatori te staki no as ma dis cha problem te aksi saip sa te staki at mana next fu borgi de chinfe isap sana angri min na pina ma micro kompina mi sap sana angri uktu en angri je me kip chinko strip na angri bere uno stem gar gere me u yagi de man 25 mei no mek de man konai oso no mek de man diskonai oso wano uno de mai konanga beur de man konanga fia pito ni mo de mai konanga beur getenu kom ik propaganda lo na de na lo baka de nga bigitiki en bij deze me big up a NDP a heer bestuur me big up de man no kar bepaalde manning a heer bestuur NDP me big up en kodwa ko gezamenlijk kono fetan ons refilato ook masal op straat gaan om met die mensen te gaan praten voor na verkiezing DC. Kono draai. We moeten de verkiezing winnen. Ja, maar we moeten de verkiezing winnen. We gaan het afsluiten hier met niemand anders dan Baita. Baita, wat verwacht je nog deze laatste dagen voor de regering DC? Ik verwacht niet voor de Mamoro. Anders zeg ik verwacht niet voor de Mamoro. De malasting toch, de ma pina volk voor jou lang toch. Luku ame money, de ma leni, ame money, de ma kisi. Voor bekang. Je hebt afvolk, doe wat aan je afvolk. Ja. Is dat toch? Dan bestel je me op prijs. Maar de man doet niks, je afvolk toch. Dan nu jullie nog 200 miljoen. Zou je doen aan 200 miljoen dat hij? Soms een deel, want deel van money ook in een 5-star hotel. Sankba voor first lady, sankba. Dan liever uno doen. Want als money komt, ze mogen doen naar de CB munitie. De mogen bouwen scoren, de mogen asfalter passie. Terwijl, dat is niet, dat mag doen onlange. Sabi to kwant de mensen die luko minute chine guascoro de monisa ma beleni ma bekan bou sa NDP regering lib na baka bouta lib na baka ta ma bekan make desandati sabi to walu ko ame skoro local sane bou af omen oso de imbusbusi sasma afanodu ame pasi broko ta ma beka datra kosonte dressino de sabi to disi onderwijs probleem dus liever de man de mosama beleni de man investering in de beleid in de sociëteit isabito dan be katak me gira ma pencho isabito mami na mangira man wa pencho en de man afle no amoni are metay wat ifle na mono de amoni sa mo me kan de mo me propaganda amoni isabito amono prato sur tout man de man me propaganda frema ka komba de ma ulip amoni gi atrade genen sa ekon isabito me ka genen dati sa okon me ka roko na amon dati realiser du de trasani samus de ina kondre fra de skoro class was skoro class de luka meni chine guascoro tanganu meta kemba kale chine guascoro a kondre din echt de sabito kouse opo no mek de mar lip amoni gi atra regering sa okons don mek de mar roko nanga moni du de sanji afolok nanga moni opores masalaris luku de sandati gezondheid zorg potamon dape desmansa dape onderwijs fasen dape doe mek de score lokaal doe bepalen sani mek de passie isabito
ji afol opres masalaris gideng mek des makaka khanit wanu des mana maka nit moro verkiezingen doro des mawanya ma on berengo doro des daarom me wenk abo volk taki una me krap 2025 u opo u ai isabitok dep cepai diri fuskoro isabitok des afolok disi metak nanga unu uji NDP de zetels mek NDP luku nanga suma de ma ogoroko voetset arachenum drai akondre isabitok dan natrobi wis no pchi parte sei kong de mo teki werk mi voetra akondre mek de man gide ma okasi want kan je moro kon man da pe sabitok sakadu de man ko de kif moni en arachenum metak no fay metak NDP no na porso ma bombol NDP to NDP no do next isabitok des mi wop taki nanga new fosse sa konja suma otron president isabitok me gires ma power a karakter ke itres ma kong des ma do de roko luku a folok luku a beneland luku de imrim sa barana fonu dape se des ma tori gideng me kwa chenchi ko ina kondre isabitok me kwa chenchi ko want uno mango so dori na kondre disi rekere ko ina ka masa bedu bosanina na papa bauta de ma pura mang dis dati okay de mas konsdong noti des areker NDP ko makan de mag dan me metake u gide NDP aan macht baka nanga ma vrouwelijke president mek a vrouw sit atori in a kondre mek al luku den probleem dan mek met tegen baka me wenking a vrouw so ton president in NDP do Euroko waka in de weke u gwa beneland u go takanga desma uno boluf desma don do nes gidesma sorgute u kong u luku akosente sorg u luku a underways u luku de potis me na kondre de ptisane guascoro isabito u invester amoni in afolok uno go teka moni nyang isabito u luku afolok me wenkunu isabi des mesna porgi ala de NDP'er mesna porgi tante Ingrid a vrouw se euro ko tranga tapaveld mesna porgi amatif media se suku media lino of na famaning sa danga vakansie ja nonu de mesna big up ji enange ko se so da sarana nonu de tu baita mesna porgi unu isabito mesna porgi alla gaer bo folk so de masa da Holland to de NDP na Holland baita mesna porgi unu u kombe in u set me akondre seti a volk voor de studenten, vooral de studenten. Sa ik bas tuka. Des man even roko. Des man zanga de papira oso. Des man boa wenkri. Des man goroku wenkri. Des man go dusani roko. The first voters come up. U potengi NDP. Me wenkunu. Ano tuno potengi NDP do poten verkeer baka. Dat we abispay dat we karboutaning. Isabitok, vooral de biggest mag me ook toe. De biggest mag. Op stemmen jullie voor NDP. Mek de luku unu. Uno ko focus op NPS tak dis dat yo sa NPS do ngonu ba. U setengi de NDP. Mek NDP luku umbalang junu. Dat rakarta kan ko baka. De china pa skoro. Isabitok, alasan di de bangita fra di de lokal. Des mas de students ek bastuka. Des me fen bumburoko want des me amemoni. Fuskoro. Dus maka geniet maka. Teres ma bananga skoro tak dek van bumburo kop tak geniet. Oké. Isabi dus met tak nanga volk dus me wenkunu. Uji NDP ing. First voters kom op. Uno tak une go stem ere. Ugo stem. Ja. Want de man so do ala fasi kisunu ere. Ugo stem u potengi pars. U try pars baka. U jira makas baka mek de man kong. De man os setting. Anyu NDP dis anga des ma. Moro veranderingen kun NDP. Mananga de nieuws masa din NDP no no a president sa okong o setting o je bunwate ano setting da aba problem na street media tu ja maar o bomble ding sabi to ko visula NDP maar we tak ji afolog en i make fout Soetengi, met die woorden gaan we het afsluiten. En we hebben het vandaag gedaan hier zo in een bus. Pe uberei, de mantakere uwanasani in een busje, jongen. Weet je toch? En dat is wat we doen. Alston Sanayong heeft hier het gesprek geleid met de heren van Street Media. Ze roepen zichzelf als steen voor volk. En ik hoop dat u genoten hebt. En dan heeft u wat te vragen, drop het in de comments. En dan de eerstvolgende keer dan stel ik de vraag. Una de Westra namang Vaderland Suriname is je vaderland. Suriname
maar me altijd dichtbij, je sap vat toch? In me ati, Srana. Vaderland, vaderland. Vaderland, vaderland. Vaderland, vaderland. Talk about Suriname, yeah, yeah. Van zee, van star. Maar je blijft Suriname. Misa fetigi mama Srana. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland.